Welkom in Marta's atelier, beste mensen. Ik heb reeds een video gemaakt over wit en zwart en alles daartussenin, maar onlangs las ik iets over olie wat in onze tubes verf zit. En dat wekte toch mijn nieuwsgierigheid, want wat zit er nu aan olie in mijn verf en namelijk in de witte verf, want dat is wel belangrijk wat je moet weten wanneer je gelaagd schildert. Wanneer ik begin met zinkwit, dit is zinkwit van Cobra, dan zie ik in eerste instantie hier het nummertje 104. Dus bij Cobra is nummer 104 zinkwit. En dan zie ik hier dit vierkantje. En dit vierkantje heeft een helft zwart en een helft wit. Dit wil zeggen, ze is halfdekkend. Zinkwit is een koelwit, maar als je te veel zinkwit gebruikt in je schilderij, dan kan het zijn dat na een tijd je verf broos wordt en afbrokkelt. Dus nooit te veel zinkwit gebruiken in je mengingen. En wat ik heel belangrijk vond, dat was dat er safloerolie in zit. Het heeft als pigment PW7 en PW4 en dat moet je dan ergens terugvinden op je tube. Dus hier staat er pigments PW7, PW4. Nu, in een ander merk kan het anders zijn, dus kijk zeker naar wat jouw merk van verf zegt hierover. En als we dan kijken naar titaanwit, ik heb steeds, je ziet, ze is heel veel gebruikt. Ik heb steeds deze verf gebruikt, dit titaanwit. En dit titaanwit heeft als nummer 105. Het vierkantje is volledig zwart, dit wil zeggen dat het opaak is. Die 3 plusjes hier, dit wil zeggen dat ze licht echt is. Dat heb je ook hier bij het zinkwit. Als ik dan ga kijken naar de pigmenten van deze verf hier, nummer 105, dan heeft ze als pigment PW6 en PW4. Dit wil zeggen, aangezien er hier bij mijn zinkwit PW4 in zit, dat dit een menging is van zinkwit en titaanwit. Dus dat wist ik niet. En er zit safloerolie in. Nu heb ik ontdekt dat er nog andere soorten titaanwit zijn bij Cobra. En dat die een nummer 115 en 118 hebben. In de 115 zit er PW6. Dit wil zeggen, dit is zuivere titaanwit. De 118 eveneens PW6, dus zuiver titaanwit. En dan heb je dat de 115 safloerolie in zich draagt en de 118 lijnolie. Dit is wel heel belangrijk, want safloerolie droogt trager dan lijnolie. In onze eerste lagen gebruiken we het liefst iets van verf wat tamelijk snel droogt. Dus deze 118 is een zeer goede kandidaat om te gebruiken in onze onderlagen. Terwijl de 115 safloerolie bevat
is dus zeer goed om te gebruiken in de toplaag. Het is ook zo dat lijnolie de neiging heeft om te vergelen, terwijl safloerolie dit niet doet. Nog een reden om dus safloerolie in je toplaag te gebruiken. En dan heb ik ook nog bijgeschreven dat titaan een warm wit is, terwijl zinkwit koel is en natuurlijk een dekkend. Wat ik dan ook nog vond, is dat er underpainting white van Talens bestaat. En dat is eveneens een menging van titaanwit en zinkwit. En het droogt binnen 24 à 48 uur. Dat zou dus een ideale kandidaat zijn om in je onderschilderingen te gebruiken. Maar ze hebben dit niet in watervermengbare olieverf. Dus je moet ze verdunnen met terpentijn of terpentine. En het wordt gebruikt vooral om reliefondergronden te maken. Je kan ze wel mengen met olieverf. En je kan er natuurlijk met olieverf opwerken. Dus voor wie wil, kan in eerste instantie een reliefondergrond maken met deze verf als je geen bezwaar hebt aan terpentijn of terpentine. En dan kan je er eventueel terug met watervermengbare olieverf op werken, wat ik nu niet zal doen. Ik heb bij het zinkwit bij Talens ook zinkwit gevonden met safloerolie en zinkwit met lijnolie, maar alleen bij de traditionele olie, dus niet bij de watervermengbare olie. Dat kan nog komen, men weet nooit. Maar het is wel zo dat bij watervermengbare olieverf het aanbod wel enigszins kleiner is dan bij traditionele olieverf. Ziezo, beste mensen, dat was wat uitleg hieromtrent. Ik dacht dat dit wel belangrijk was om te weten en daarom wou ik dat ook delen met jullie. En hopelijk tot in een volgende video. Dag!